basi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampung fui ala. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Overnight. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Krishna Lapat vandaag met mevrouw Audrey Christian in de studio bij Kulturu TV. Mevrouw Audrey, hoe gaat het met u? Ja, het gaat goed, dank u wel. En om even zo te zijn, want ik ben vandaag met uw kledingstuk natuurlijk vanuit de inheemse bevolking. En vandaag zijn wij ook hier met u om te praten over de verschillende problemen binnen Suriname en het binnenland wat betreft de Indianen en de inheemse. We hebben gisteren een protestactie meegemaakt. Ja. Bij de Amerikaanse ambassade. En ik zag eerst op een grote doek geschreven No Ramdin. Waarom geen Ramdin? Ja, gisteren waren we dus bij de Amerikaanse ambassade. We waren daar als de ondersteuners van de indieners die uitgenodigd waren of het verzoek hadden ingediend bij de ambassadeur om ontvangen te worden, om hierover te praten. Over de positie van Albert Ramdin, de minister van Buitenlandse Zaken. Ja, dus het is niet zomaar gekomen. Er zijn een paar mensen, ook de journalisten hebben aangegeven. En ik hoor het ook vanuit de Surinaamse gemeenschap, het is te laat inderdaad. Toch, er is een weg vooraf geweest waar wat wij hebben gemerkt, dat er is afgelegd door de minister om onder andere te lobbyen voor deze positie. En met het wegvallen met de president, of ik denk de kandidaat van Ecuador, als ik het goed heb, of Paraguay, nou, ik weet het niet exact precies hoor, maar een van de kandidaten, de tegenkandidaat, is wegkomen te vallen doordat de president Trump zijn steun had uitgesproken hiertegen, wat ik ook achter te weten ben gekomen, waardoor de steun naar de minister Ramdin enorm groot is. Dus het is vrijwel zeker dat hij gekozen gaat worden als de nieuwe secretaris-generaal. Waar wij wel mee moeite hebben, is het feit dat de regering waar minister Ramdin deel van uitmaakte, ook niet ervoor heeft gezorgd dat voornamelijk het vonnis, Kalinia en Lukona vonnis, tot nu toe niet is uitgevoerd. En hetzelfde vonnis is uitgesproken ook door de OAS. Behalve Kalinia en Lukona vonnis, ook het Samaka vonnis is ook uitgesproken. En het is tot nu toe, er is niets daarvan terechtgekomen. En dat is onze grootste bezorgdheid. We weten dat het te laat is, maar er is ook aandacht hiermee gevraagd naar de verschillende staten toe die aanwezig zullen zijn in Washington op maandag om voor onze minister te kiezen. Je moet begrijpen dat de problematiek van de inheemse niet alleen Suriname betreft, het is in geheel Amerika. Men zegt het grondgebied van de Amerika's, Noord-Amerika, Zuid-Amerika, ook Canada, USA en zo, dus het geheel gebied daar zo. De problemen waarmee de verschillende inheemse volken allemaal te kampen mee hebben. Voornamelijk de exploitatie en exploratie op hun gebieden, de mijnbouwcompanies die daar zo komen. In Suriname hebben wij dat ook. De houtconcessionarissen, de manier hoe er wordt omgegaan met de verschillende stoffen die schadelijk zijn voor het milieu, onder andere kwik, cyanide en zo. Dus
Ons bezorgdheid is van waarom is er niet meer veel input gegeven hieraan onder het bewind van de minister? Waarom heeft hij geen vaart erachter gezet? Want we zien tot nu toe dat opeenvolgende regeringen ervoor zorgen dat de collectieve rechten van de inheemse en de tribalen niet worden erkend in de grondwet. Er is een vonnis geweest in 2015 waar de OAS het heeft uitgesproken. De staat is veroordeeld en de staat moet het gewoon uitvoeren. Toch? Dus dat is het. En dat is één. Ten tweede ook is de rol die de minister heeft gespeeld, onder andere. We hebben Piki Saron gehad. Piki Saron is 2023 gebeurd. En wat wij van de advocaten hebben vernomen, is dat in het buitenland er is aangegeven dat er 4 agenten zijn doodgeschoten door deze jongens. De 2 heren van wat ons wel zwaar valt, is dat de 2 strijders van onze helden, zowel hoe wij ze noemen, zijn doodgeschoten, maar niet in een vuurgevecht, zoals er wordt aangegeven. Het autopsierapport is helemaal duidelijk. En het autopsierapport zegt dat ze geen gevaar meer vormden. Ze lagen op hun buik en ze zijn doodgeschoten, geliquideerd. Toch? En wat ons bevreemdt is dat er niet met dezelfde voortvarendheid is gewerkt om deze case te onderzoeken. Bijna een jaar later is er onderzoek geweest. En dan zie je dat die ongelijkheid er is, toch? Die ongelijkheid is er. En de minister gaat naar het buitenland en er worden uitspraken gedaan, toch, die helemaal niet op waarheid berusten. Dat is ook een punt. En ook ten aanzien van Chinalco laatst, waar er ook, we hebben in een korte tijd moeten mobiliseren hiertegen. Niet alleen de inheemse, de tribalen, maar ook verschillende organisaties, het middenveld, het bedrijfsleven, onder andere ASFA, VSB, de VES onder andere, maar ook maatschappelijke organisaties, mensenrechtenorganisaties, de BINI onder andere, ICSUR onder andere, de FITS. We hebben allemaal moeten mobiliseren, West-Suriname, zodat er een halt hieraan kwam. Toch? Want deze deal is niet gezond voor, niet alleen voor de inheemse, maar voor geheel Suriname, maar ook voor het bedrijfsleven, ook voor de soevereiniteit van onze staat. En we moeten er altijd voor zorgen dat wij, wat dit betreft, dat wij ervoor moeten zorgen dat onze soevereiniteit wordt beschermd en bewaakt. En we zien dat het in die 3 maanden is het onder enorme druk komen te staan. Dus dat heeft allemaal te maken met de situatie in Suriname. Maar ook met het buitenland, in relatie tot het buitenland, waar de inheemse gemeenschappen daar ook dagelijks te maken hebben met deze grote uitdagingen, met de gevechten. Activisten worden vermoord in het buitenland, voornamelijk in Brazilië, Bolivia en zo verschillende landen, waar de inheemse strijden tegen dit soort mijnbouwcompanies, die het milieu, hun leefomgeving allemaal vernietigen. En ik hoor ook een heleboel mensen zeggen van, maar willen jullie geen ontwikkeling? Ja, we willen ontwikkeling, maar we willen ook niet dat het ten koste gaat van onze gebieden. Toch? We moeten wel rekening mee houden dat wanneer we praten over ontwikkeling, dat het allemaal te maken heeft met de mens zelf. Toch? Met de ontwikkeling van de mens, maar ook de omgeving waarin hij blijft. De mens blijft. Het milieu, het water, het bos. Suriname is het groenste land ter wereld, maar hoe gaan we om daarmee? Wat is het beleid dat de regering uitstippelt hiermee? Dat zijn allemaal uitdagingen. En ons standpunt is van dat wanneer je wordt gekozen in hoogste ambt, in de OAS, het is een toppositie. En we gunnen Surinamers deze positie. Het gaat om een Surinamer die deze post zal uitdragen. En daar hebben we alle respect voor. Toch? Maar wanneer het gaat om mensenrechten, het beschermen van de mensenrechten, niet alleen van Suriname, maar in geheel Amerika's,
dan moet er wel een staat van verdienste zijn tegenover. Dan moeten we wel erop kunnen vertrouwen dat wanneer wij weer zoiets tegenkomen, want dat gaat zeker komen. Er komen momenten waar deze grote multinationals, want Suriname is aantrekkelijk, Suriname heeft grondstoffen, toch? Het moment dat we regeringen krijgen die dit toelaten, die de gemeenschappen niet beschermen, die de Surinamers niet beschermen, moeten wij ons ook kunnen richten naar de secretaris-generaal. De functie van de secretaris-generaal is een heel belangrijke. Dan gaat het niet uitsluitend meer om een Surinamer, maar het gaat om de functie en waar staat deze persoon voor. Toch, dat hij het moet kunnen uitoefenen, want mensenrechten zijn de hoogste rechten. Toch? En we gaan het tegenkomen. Dus dat is de reden waarom de organisaties daar naartoe zijn geweest. Wij hebben de organisaties ondersteund. Als activisten hebben wij dat gedaan. Om de petitie, de ontmoeting met de ambassadeur daar goed te maken, een beetje sterker te maken. Ja. En na het indienen van de petitie, is er nog wat uit de bus gekomen? Ik was niet bij het gesprek aanwezig. We zullen weer een evaluatie hebben, maar het wordt zeker ter harte genomen, heeft men aangegeven. En ja, de afspraken die er zijn gemaakt, is het tussen degenen die hebben ingediend en de ambassade zelf. Dus ik wil daarop niet te veel ingaan, maar het is wel een goede ontvangst geweest, dat moet ik zeggen. Men is zich van bewust waarmee de inheemse allemaal, ook hier in Suriname, allemaal te kampen hebben. De strijd die zij voeren, men is er bekend mee. Prima. Ik las laatst ook op een van de socials dat de bewoners van het binnenland, waar precies stond niet aangegeven, maar er stond geschreven dat de bewoners van het binnenland meehelpen om het bij het verpakken van giftige stoffen, ik denk cyanide, om zo het milieu ook vuil te krijgen. Is dat zo? Heeft u misschien wat daarvan gehoord? Ja, het is mij ook ter oren gekomen. En daarom is het heel erg belangrijk dat er toch wel heel veel controle komt. Dat de instituten versterkt zijn en dat de instituten niet corrupt zijn. Want dat is het meest belangrijk. Als de instituten corrupt zijn, die toezicht moeten houden hierop dat er dit soort zaken niet plaatsvinden, dan zijn we in een situatie waar we toch blootgesteld zijn hieraan. Toch? Want wat ik heb vernomen, dat is uit betrouwbare bronnen, is dat er een melding was gedaan. Er was hierover een melding gedaan. Men heeft het waargenomen in Paramaribo en men heeft het doorgegeven aan de milieupolitie. En men is niet gekomen om het te controleren. Men heeft juist gevraagd aan de melder van, kom bij ons. Dus wat er is gebeurd is dat dit product, dit schadelijk product, gewoon is verdwenen. Dus als zouden ze daar komen, het zou niets daarvan zou er zijn. Toch? Dus we moeten ervoor zorgen dat we goede instituten hebben, dat we sterke instituten hebben. En we kunnen het alleen maar krijgen als er goede bestuurders ook zijn en dat zij erop toezien dat het werk dat zij moeten doen ook werkelijk doen. Want anders is niet alleen het binnenland hier aan blootgesteld, maar ook gewoon Suriname. Je ziet wat er allemaal gebeurt. Er zijn een heleboel goudbedrijven, ook in Paramaribo, andere. Een aantal jaren terug was er een meting gedaan hoeveel kwikverdamping daar is, voornamelijk in Noord. En het is behoorlijk hoog. Dus wie beschermt ons? Wie beschermt ons? Welke maatregelen worden er getroffen? Wanneer er een milieupolitie is, wanneer er die instituten er zijn die ervoor moeten zorgen dat dit niet voorkomt of dat er wordt opgetreden, dan moet dat inderdaad ook gebeuren, toch? Anders zijn we gewoon vrijgesteld hieraan. En we weten allemaal wat het allemaal kan veroorzaken. Allerlei ziektes, onder andere. Het is ook gemeten, onder andere
in de haren van de Wayanas in Zuid-Suriname, die zijn er nog dichtbij. Die zijn er dichterbij toch aan deze gevaren, want er wordt met kwik gewonnen op zoek naar goud. Ook cyanide wordt er gebruikt. Dus we moeten ervoor zorgen, de overheid moet ervoor zorgen dat ze iedere Surinamer kan beschermen. Mooi. Mevrouw Oudering, als we kijken, bent u misschien ook van een dorp? En welk dorp is dat? Ja, is een hele mooie vraag. Want waarom ik dat vraag is omdat vaker de mensen in het binnenland stiefmoederlijk worden behandeld. Er wordt nimmer naar ze gekeken. Dus vandaar ik u vraag van welk dorp bent u, ziet u ook bepaalde veranderingen nu, want u weet het is verkiezing. Ziet u dat bepaalde smaak voor biedt wat je aan? Wel, mijn ouders waren afkomstig van het Wayambo gebied. Dat is de bifurcatie tussen de Kopanama en de Nikeri rivier. Dat heb je de Wayambo rivier. De dorpen Cornelis, Kondre en Nonderskant. Dus daar zijn mijn ouders van afkomstig. En ze zijn toen naar de stad verhuisd. En, maar alhoewel we in de stad woonden, gingen we ook gewoon elk jaar naar het binnenland. Toch? Maar er is toch niet veel veranderd door de jaren heen. Wat ik nu merk is dat er toch wel in veel van de dorpen de mensen wegtrekken. Omdat er geen goede gezondheidszorg daar is. Geen goed onderwijs. In bepaalde, wat ik heb vernomen, sommige dorpen ontberen goed onderwijs als iemand daar ziek is. Wat ik heb vernomen, Cornelis Kondre, iemand was ziek, dan heb je misschien twee weken zo geen onderwijs. En dat is toch wel een achteruitgang voor de kinderen. Maar ook dat de jongeren wegtrekken voor vervolgonderwijs in de stad. En als je in de stad bent, dan moet je opvang hebben. Je moet iemand hebben waar je kan gaan blijven. Een ouder waar je kan gaan blijven, familie waar je kan gaan blijven. Vaak kunnen de mensen de internaten niet betalen. Want als je de internaten moet betalen, moet je ook wel een vast inkomen hebben. En er is daar geen werkgelegenheid in het binnenland. De mensen zijn voor een groot deel van die gebieden afhankelijk van landbouw, visvangst, maar ook de jacht. Ook vogelvangst. Dus dit alles, deze producten, landbouwproducten, maar ook vlees, vis, brengen ze naar Boskamp om te verkopen. En daarmee dekken ze hun kosten. En niet altijd lukt het de ouders om een internaat te betalen. Dus als die kinderen naar de stad toe komen en ze blijven bij de familie, moeten de families die in de dorpen zijn ook die families daar kunnen ondersteunen. Toch? Want ik merk hoe het in Paramaribo is, of in Suriname is, het is ontzettend duur. Mensen redden het bijna niet. Hè? En ook voor de families in de stad is het enorm moeilijk om ze een bordje eten aan te bieden. En door dit alles lukt het velen niet om hier te blijven in Paramaribo, om door te gaan met hun studie. Dus deze jongeren gaan terug naar hun dorpen. Deze jongeren gaan terug naar hun dorpen. En daar heb je het, weet je. En ze doen dan ook hetzelfde wat hun ouders deden. Maar de overheid moet ervoor zorgen dat zij dit soort jongeren kansen aanbiedt. Ja, er moeten internaten zijn. Genoeg internaten die de jongeren kunnen opvangen van het binnenland. Ja. Het probleem is, in de meeste gevallen, is het geld die de ouders niet kunnen betalen. Maar ook begeleiding.
Want als je in Paramaribo komt, is het een heel andere situatie dan in het binnenland. En velen raken ook geconfronteerd met, in sommige gevallen, dat ze er is een andere cultuur in Paramaribo. Die de cultuur die ze gewend zijn. Maar je hebt ook die begeleiding daar zo nodig. Dus om goede keuzes te kunnen maken voor het kiezen bijvoorbeeld van een studie. Nou, dus dat zijn allemaal uitdagingen. Dus je hebt dat men wel onderwijs wil volgen in Paramaribo. Verder wil gaan met de studie. Maar dit soort zaken maakt dat het doel niet bereikt wordt. Toch? Of onvoldoende bereikt wordt. Dus er is een van de wetgevingen is, of een van de grondrechten van de Surinamers is, dat ieder onderwijs moet kunnen volgen. Toch, men zegt, er is onderwijs voor iedereen. Maar het zijn allemaal uitdagingen voordat je op de plaats van bestemming komt. Voornamelijk van de mensen van het binnenland. Maar ook werkgelegenheid. Hoe creëer je dat? Er is wel genoeg grond in het binnenland. Maar als je producten plant, dan moet er ook afzet zijn. Dus het is een keten die er is. Dus, en die keten moet kunnen werken dat wanneer je hebt geplant, je moet kunnen leveren. Toch? Dus daarin moet er meer geïnvesteerd worden voor de mensen van het binnenland. Zodat er meer werkgelegenheid komt voor de mensen daar. Maar ook dat ze in staat kunnen zijn om hun kinderen te ondersteunen. Die misschien voor vervolgstudie moeten komen naar Paramaribo. Of een andere methode voor het geven van onderwijs voor de kinderen van het binnenland. Bijvoorbeeld afstandonderwijs, digitaal onderwijs. Zodat de kinderen niet naar de stad hoeven te komen. Maar als je dat doet, heb je natuurlijk de middelen daarvoor nodig. Om op dat niveau les te kunnen geven. Maar ook gecertificeerde leerkrachten die dat kunnen doen. Mevrouw Audrey, natuurlijk hebben we de verschillende problemen besproken. Maar is er één probleem die het grootst is? En dat de grootste vijand is eigenlijk van de inheemse broeders en zusters in Suriname. Ja, op dit moment wat heel erg belangrijk is voor hun, voor de inheemse voornamelijk, maar ook de tribalen, is dat hun rechten erkend worden. Hun rechten erkend worden in de grondwet van Suriname. Waarom het zo belangrijk is? Doordat dat niet het geval is, heb je dat er conflicten voorkomen. Onder andere 2 mei. Waar de mensen geconfronteerd raken dat bepaalde delen van hun dorp zijn uitgegeven in concessie. Toch een andere. Je gaat daar en je ziet dat anderen bezig zijn op een gebied waar je altijd gewend bent te gaan om een kostgrondje aan te leggen. Dus dat is een van de grootste bedreigingen, maar ook het feit dat er ongecontroleerd goud gedelft wordt in hun gebieden. Er worden chemische stoffen gebruikt. Dus dat alles heeft allemaal te maken met het feit dat er geen wetgeving is. Dank u wel, mevrouw Audrey. Ja. En mevrouw Audrey, natuurlijk, als we kijken naar al de problemen van de Indiaanse broeders en zusters, welk is het grootste probleem waarmee ze nu vechten en te kampen hebben? Ja, het grootste probleem op dit moment is het feit dat hun collectieve rechten niet zijn erkend. Vanaf de uitspraak er is geweest in 2015 tot nu toe is het niet zodanig behandeld in de DNA. Er is wel een conceptwet gekomen, maar tot nu toe ik zie dat men niet de moeite neemt om het te erkennen. En dit alles zorgt
voor vele spanningen. Het zorgt allemaal voor conflicten in het binnenland. Want concessionarissen, die hebben wel rechten. Die hebben wel rechten. Zij worden wel beschermd. Andere individuen ook. Multinationals worden beschermd. Maar de mensen, voornamelijk de inheemse, die worden niet beschermd. De oorspronkelijke bewoners, zij worden niet beschermd. En het feit dat de overheid aangeeft dat alle domeingronden zijn, ook de gronden waar de inheemse wonen, dat die gronden domeingronden zijn, wordt het ook op die manier behandeld. Toch? Het wordt ook gewoon uitgegeven. En het zorgt voor enorm veel conflicten, doordat bepaalde gebieden waar de inheemse denken van het is mijn gebied, dan is het niet jouw gebied, maar behoort het toe aan iemand anders. Als we terugdenken aan alle protesten die er zijn geweest door de jaren heen, toch, om dat dit stukje onder de aandacht werd gebracht van de overheid vanaf 1976. Dus na de onafhankelijkheid is er toen een mars gelopen vanaf Albina tot naar Paramaribo om hun misnoegen te uiten hierover. En dan gaan we verder, de gevechten die er toen zijn geweest, de Binnenlandse Oorlog die er toen is geweest. Ook hetzelfde. Het ging ook over een deel, over onze grondrechten. Het is voorbij gegaan. En dan kom je waar de staat veroordeeld is geworden, waar ervoor gezorgd moest worden dat de rechten werden erkend van de inheemse en de tribale. En het is tot nu toe niet gebeurd. De collectieve rechten erkennen daarvan gaat betekenen dat er orde en regelgeving komt, dus door deze wet. En in gevallen schendingen plaatsvinden, dat er hier kan worden opgetreden. En dat het niet zo is dat er gewoon bepaalde handelingen worden gepleegd. Dus wat we nu merken is dat dat niet het geval is, maar dat namelijk wat in het binnenland is, de rijkdommen die in het binnenland zijn, de natuurlijke hulpbronnen die wij hebben, dat die veel belangrijker zijn dan de rechten van de mensen. Alles wat daar in het binnenland voorkomt, goud, hout en noem maar op, dat dat veel belangrijker is dan het beschermen van de rechten van de mensen die daar zo is. De mensen die daar wonen. En dat is een zeer kwalijke zaak. Want we moeten ervoor, op de eerste plaats ervoor zorgen dat wij de mensen die daar zo wonen, niet alleen in het binnenland, maar ook elke Surinamer, dat wij hun rechten beschermen. Dat is het meest belangrijke. En daarna gaan we dan verder. Want ook deze mensen moeten zichzelf kunnen ontwikkelen. Toch? Ze moeten kunnen wonen, moeten daar kunnen wonen, maar ze moeten ook de kans krijgen om zichzelf te ontwikkelen. Dus er moet ook werkgelegenheid gecreëerd worden voor deze mensen. Maar als je geen zekerheid hebt op je grond, omdat jouw grond niet erkend is, dat stukje grond waar je woont door de wetgeving, wil dat zeggen dat je anytime je grond kan verliezen. Alles wat jij wilt doen daar, die activiteiten die jij wilt ontplooien, je bent misschien bezig met landbouw, dat je geen rechtszekerheid hebt daarop. Dus dat is het meest belangrijke op dit moment, dat gedeelte in orde wordt gemaakt. En dan kunnen we verder gaan. Toch? Want het is natuurlijk heel erg belangrijk dat behalve dat je recht hebt op je gronden, dat je ook bij jezelf kan ontwikkelen als persoon, maar ook je dorp, ook het land. Dus de overheid moet ervoor zorgen dat ze al dit soort zaken in orde maakt, zodat ieder de kans krijgt om zichzelf te ontwikkelen. Het gaat niet om wie je bent en waar je bent, maar het moet gewoon gedaan worden. Dat is de taak van de overheid. Maar ook de mensen die daar wonen, moeten ook kijken naar dit soort zaken van, wat wil ik hebben
En waar wil ik naartoe gaan over 10, 15 jaar? Wat willen we, wat wil ik hebben van mezelf, van mijn dorp, voor Suriname? Maar de kansen moeten gegeven worden. Iedereen verdient de kansen. Dankjewel mevrouw Audrey. Christian, dat u vandaag bent gekomen bij Kulturo TV in de studio. Om ook de Indiaanse broeders en zusters te vertegenwoordigen. Om ook de problemen die nog steeds gedrukt worden naar anderen, om dat even wat leven te geven en ja, op de socials te brengen, zodat mensen ook zien dat ook jullie rechten hebben. Ja, dankjewel. Even een correctie inheemse broeders en zusters. Die zijn Indiaanse. Oh ja. Dus ja, inheemse. Ja. En natuurlijk wil ik u danken dat u bent gekomen in de studio. En ik hoop dat de kijkers hebben mogen luisteren naar de verschillende problemen. En dat ook gewoon een oplossing komt daarvoor. Ja, we zullen gewoon doorgaan om te strijden, want we weten ook dat het niet makkelijk is. We weten, we strijden al jaren en we weten ook dat men gewoon niet wil. Het ligt gewoon aan de politiek. Er zijn een heleboel belangen die daar zijn in het binnenland, waardoor het gewoon wordt opgehouden. Toch? De belangen van degenen die daar zijn in het degenen die belangen hebben daar in het binnenland, die zorgen ervoor dat tot nu toe dit stukje ten aanzien van de grondrechten nog niet geregeld is in onze wet. Dat weten wij. Maar we gaan gewoon door. En ik geloof wel dat er een overwinning is, dat er een overheid zal komen, dat er een regering zal komen, dat er DNA-leden wel ervoor zullen kiezen dat zij wat zij zeggen, voornamelijk dat ieder moet worden beschermd, ieder zijn rechten moet worden erkend, zodat wij kunnen gaan naar een Suriname waar ieder kansen heeft, gelijke kansen, en niet bang is dat het stukje grond waar zij wonen, dat het verloren gaat. Ik geloof wel dat er een verandering zal komen, want we moeten de hoop niet verliezen. We moeten altijd geloof hebben dat het goed zal komen. Want als wij dat stukje gaan verliezen, namelijk hoop en geloof, dan zijn we alles kwijt. Dus ik wil aan de kijkers zeggen van, ondersteun ons. Het gaat niet alleen om ons, het gaat om geheel Suriname. Dit wat ons treft op dit moment, het treft ons als eerste, maar het zal ook impact hebben op overige Surinamers. Dus ondersteun de strijd. En ik moet eerlijk zeggen, ik ben blij dat ik toch wel heb gezien dat de ondersteuning naar de inheemse toe heel groot is geworden. En daarvoor bedank ik de Surinamers. En ik weet dat het nog groter zal worden. En samen zullen we het doen. We zullen Suriname veel groter maken. Met liefde en respect voor elkaar. Ik dank u. Dank u wel mevrouw Audrey. Christian, kijkers, Krishna Lakpat van Kulturo TV en ik wens u een fijne dag verder. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Promotion organiseert
Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! No hoor not lo, tambri pinu srefi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland.